Goedemorgen, Sarah. En een heel goedemorgen aan iedereen die nu luistert, waar je ook bent. Vandaag moet ik mijn hart luchten, want ik heb het gevoel dat ik op een cruciaal kruispunt in mijn leven sta. Gisteren was de dag waar ik 3 jaar lang naartoe heb gewerkt. De dag van mijn grote beoordelingsgesprek. Ik zat tegenover mijn manager in dat grote glazen kantoor op de Zuidas, met uitzicht over de hele stad. Hij schoof een contract naar me toe en zei: "Gefeliciteerd, Lucas, je bent gepromoveerd tot senior consultant." Ik keek naar het salaris. Het was een bedrag waar ik vroeger alleen maar van kon dromen. Er zat een leaseauto bij, een bonusregeling en een onkostenvergoeding. Op dat moment, terwijl ik daar zat, voelde ik een golf van adrenaline door mijn lijf gaan. Maar toen ik de pen pakte om te tekenen, begon mijn hand te trillen. Sarah, waarom voelde ik me op het moment van mijn grootste succes alsof ik een gevangenisstraf aan het tekenen was? Hoi, Lucas. Wat een intense en eerlijke opening. En gefeliciteerd. Of misschien moet ik zeggen sterkte. Wat je beschrijft is een heel bekend fenomeen dat we de gouden handboeien noemen. Het ziet eruit als vrijheid, omdat je meer geld en status hebt, maar in werkelijkheid verkoop je een groter stuk van je vrijheid en je tijd. Je voelde instinctief aan dat dat extra geld niet gratis is. Het heeft een prijs, en die prijs is waarschijnlijk je mentale ruimte en je rust. Vertel eens, wat staat er in de kleine lettertjes van dat contract? Wat verwachten ze precies van je voor dat geld? Dat is het hem juist. Ze verwachten dat ik altijd beschikbaar ben. Geen 9 tot 5 mentaliteit, zeiden ze met een glimlach. Maar we weten allemaal wat dat betekent. Dat is codetaal voor: we bellen je in het weekend en we verwachten dat je opneemt tijdens het avondeten. Terwijl ik naar huis fietste na het gesprek, zag ik de mensen op de terrassen zitten in de pijp. Ze dronken wijn, ze lachten, ze keken niet op hun horloge. En ik dacht, als ik deze baan aanneem, kan ik dan nog wel op een terras zitten zonder constant mijn e-mail te checken. Maar het gekke is, zodra ik thuis was, begon ik meteen te rekenen. Ik dacht, met dit salaris kan ik een groter appartement huren. Ik opende direct de Funda-app op mijn telefoon. Ik begon te zoeken naar huizen in Amsterdam-Zuid. Voor ik het wist, was ik mentaal al dat geld aan het uitgeven. Ik creëerde behoeften die ik een uur daarvoor nog niet had. Ik voelde me opgejaagd. Is dat wat ambitie met je doet? Maakt het je hongerig naar dingen die je eigenlijk niet nodig hebt? Ambitie is een dubbelzijdig zwaard. Lucas, het kan je drijven om te groeien, maar het kan je ook verblinden voor wat echt belangrijk is. Wat jij deed op Funda, dat noemen we levensstijlinflatie. Zodra we meer verdienen, passen we onze uitgaven aan, zodat we aan het einde van de maand nog steeds even weinig overhouden. En erger nog, we worden afhankelijk van dat hoge salaris. Je kunt dan niet meer stoppen met die stressvolle baan, omdat je de huur van dat dure appartement moet betalen. Je bouwt je eigen kooi. En het is een heel mooie kooi met gouden tralies en een mooi uitzicht. Maar het blijft een kooi. In Nederland waarderen we nuchterheid. Dat betekent dat je je niet laat gek maken door status. Vraag jezelf af, wordt Lucas gelukkiger in een huis van 500 euro per maand als hij er nooit is, omdat hij altijd werkt?
Nee, natuurlijk niet. Als je het zo hardop zegt, klinkt het absurd. Ik zou betalen voor een huis dat alleen dient als een heel duur slaaphotel. Maar de druk is zo groot. Sarah, al mijn vrienden praten over carrières, over stappen maken, over de volgende promotie. Als ik zeg, nee, ik wil deze promotie niet, dan lijk ik wel een verliezer. Een man zonder visie. Ik ben bang voor het oordeel van anderen. Ik ben bang dat ze zullen zeggen, Lucas is lui, of Lucas heeft geen ambitie. Hoe ga ik om met die sociale druk? In mijn cultuur ben je wat je verdient. Mijn identiteit hangt af van mijn loonstrookje. Dat is een cultuur die gebaseerd is op angst, niet op vreugde. Hier in Nederland proberen we, hoewel het moeilijk is, te kijken naar levenskunst. Levenskunst betekent dat je je leven vormgeeft op een manier die bij jou past. Niet bij je buren, niet bij je ouders. Als jij nee zegt tegen die promotie, zeg je eigenlijk ja tegen jezelf. Dat is geen zwakte. Lucas, dat is de ultieme kracht. Het vergt moed om tegen de stroom in te zwemmen. Stel je voor, je houdt je huidige salaris. Je hebt genoeg om te leven, maar je behoudt je vrije avonden. Je behoudt je weekenden. Is die tijd je niet meer waard dan een leaseauto met leren stoelen? Een leaseauto met leren stoelen. Het klinkt verleidelijk als je in de regen fietst, dat geef ik toe. Maar je hebt gelijk. Ik moet denken aan mijn gezondheid. Vorige maand had ik een collega, Peter. Peter is 45 jaar oud. Hij is senior manager. Hij heeft alles. Het grote huis in het Gooi, de grote auto, de mooie vakanties naar Bali. Maar vorige week viel hij om. Letterlijk, midden in de kantoortuin. Burn-out. Of misschien zijn hart. De ambulance kwam met zwaailichten, en toen hij werd weggedragen op de brancard, zag ik niet een succesvolle man. Ik zag een uitgeputte man. Een man die door zijn eigen succes was opgegeten. Ik ben bang dat dat mijn toekomst is, als ik dat contract teken. Ik wil niet eindigen als Peter. Ik wil levend zijn. Dat beeld van Peter, dat moet je vasthouden. Lucas. Dat is de waarschuwing die het leven je geeft. Stress is een sluipmoordenaar. We denken dat we onkwetsbaar zijn, totdat het lichaam stop zegt. In Nederland hebben we een schrikbarend hoog percentage burn-outs onder jonge mensen. Juist omdat we de lat zo hoog leggen. We willen de perfecte werknemer zijn, de perfecte partner, de perfecte vriend en ook nog fit zijn. Maar dat kan niet. Je moet kiezen. En kiezen betekent verliezen. Als je kiest voor de carrière, verlies je vrije tijd. Als je kiest voor vrije tijd, verlies je misschien wat status. Maar wat is status waard als je in een ziekenhuisbed ligt? Peter zou al zijn geld geven voor jouw gezondheid en jouw energie. Dat is de harde waarheid. Gezondheid is het enige kapitaal dat echt telt. Ik ben nu buiten gaan wandelen om na te denken. Ik loop door het Vondelpark. Het is druk vandaag. Ik zie mensen hardlopen. Ik zie mensen met kinderwagens. En ik zie een man gitaar spelen onder een grote eik. Hij heeft oude kleren aan. Zijn gitaarkoffer ligt open voor wat muntjes.
maar hij speelt met zoveel passie. Hij heeft zijn ogen dicht. Hij lijkt volledig in trance. Eén met de muziek. Ik stond even stil om te luisteren en ik voelde een steek van jaloezie. Jaloezie op een straatmuzikant. Kan je dat geloven? Ik, met mijn masterdiploma en mijn aanstaande promotie, ben jaloers op een man die misschien niet eens weet waar hij vanavond slaapt. Je bent niet jaloers op zijn armoede, Lucas, je bent jaloers op zijn vrijheid en op zijn flow. Hij doet wat hij lief heeft. Hij is op dit moment samen met zijn muziek. Hij denkt niet aan kwartaalcijfers, hij denkt niet aan targets. Hij is in het nu. Dat is een rijkdom die niet op een bankrekening staat. Wij zijn zo geconditioneerd om te denken dat succes lineair is. Omhoog, omhoog, omhoog. Maar misschien is succes wel circulair. Misschien gaat het erom dat je in balans bent, dat je in het midden staat van je eigen leven. Die muzikant herinnert je eraan dat er andere manieren zijn om te leven. Manieren die niet draaien om consumptie en prestatie. Manieren die niet draaien om consumptie. Dat is moeilijk in Amsterdam. Overal waar ik kijk zie ik reclame. Koop dit, eet dit, reis hierheen. Het kost zoveel mentale energie om nee te zeggen. Maar terwijl ik naar die gitarist keek, besefte ik dat ik ook een hobby heb die ik verwaarloosd heb. Fotografie. Ik kocht 3 jaar geleden een dure camera. Hij ligt onder het stof in mijn kast, omdat ik geen tijd heb. Als ik die promotie aanneem, zal die camera daar nog 10 jaar liggen. En als ik dan oud ben, zal ik spijt hebben. Niet van de auto die ik niet kocht, maar van de foto's die ik niet maakte, van de schoonheid die ik niet zag. Exact. Spijt gaat bijna altijd over de dingen die we niet gedaan hebben uit liefde, omdat we te druk waren met dingen die we deden uit plicht. Tijd is de grondstof voor je passie. Als je al je tijd verkoopt aan je baas, heb je geen grondstoffen meer voor jezelf. Je bent dan een lege fabriek. Ik daag je uit, Lucas. Wat als je morgen naar je baas gaat en zegt, ik ben vereerd, maar ik wil onderhandelen? Wat als je vraagt om minder geld, maar meer tijd? Of wat als je de promotie weigert? In Nederland kan dat. Het is ongebruikelijk, maar het wordt gerespecteerd als je het goed uitlegt. Durf je voor je eigen geluk te kiezen? Durf je rebels te zijn? De promotie weigeren of onderhandelen over tijd. Mijn vader zou zich omdraaien in zijn graf als hij dat hoorde. Hij werkte zich kapot in de fabriek zodat ik kon studeren. Hij wilde dat ik de top zou bereiken. Maar wat is de top? Is de top een eenzame plek met een mooi uitzicht en veel koude wind? Ik denk het wel. Ik denk dat ik het ga doen. Sarah, ik ga niet direct nee zeggen, maar ik ga onderhandelen over mijn leven. Ik wil 4 dagen werken. 32 uur. Ik wil de woensdag vrij om te fotograferen, om te lummelen, om te leven. Ik lever dan 20% salaris in. Dat betekent geen Tesla, geen appartement in Zuid, maar wel 52 dagen per jaar extra vrijheid. Klinkt dat als een goede ruil? Dat klinkt niet als een goede ruil. Lucas.
Dat klinkt als de beste deal van je leven. Je koopt 52 dagen van je leven terug. Reken dat eens uit over 10 jaar. Dat zijn 520 dagen. Dat is bijna 1,5 jaar aan pure vrijheid. 1,5 jaar waarin je kunt fotograferen, reizen, slapen, liefhebben. Geen enkele auto kan op tegen 1,5 jaar leven. Je kiest voor tijdwelvaart. Dat is een heel modern en progressief concept. Je laat zien dat je de regie hebt. Maar wees voorbereid. Je baas zal verrast zijn. Hij zal misschien zeggen: ben je niet ambitieus? Wat ga je dan antwoorden? Ik ga antwoorden. Ik ben heel ambitieus. Ik heb de ambitie om gelukkig te zijn. En ik heb de ambitie om mijn werk heel goed te doen in die 4 dagen, zodat ik op de 5e dag een beter mens kan zijn. Ik denk dat als ik uitgerust ben, ik een betere consultant ben dan wanneer ik uitgeput ben. Creativiteit komt niet uit een gestrest brein. Creativiteit komt uit rust en ruimte. Ik ga het presenteren als een win-win situatie. En als hij het niet accepteert, nou, dan weet ik dat dit bedrijf niet bij mij past. Dan is het tijd om verder te kijken. Het voelt alsof ik net een zware rugzak heb afgedaan. Alleen al door dit besluit te nemen in mijn hoofd voel ik me lichter. Dat gevoel van verlichting, dat is je intuïtie die zegt: dit klopt. Luister daarnaar. Je stapt uit de rat race. Je kiest voor je eigen race, op je eigen tempo. En weet je wat het mooie is? Door minder te consumeren, heb je dat extra geld ook niet nodig. Je hoeft geen dure spullen te kopen om jezelf te troosten, omdat je werk zo zwaar is. Veel mensen kopen dingen als compensatie voor hun ongeluk. Ik haat mijn maandag, dus ik boek een duur weekend weg. Als je van je maandag houdt, heb je dat dure weekend minder hard nodig. Het leven wordt goedkoper als je gelukkiger bent. Heb je daar wel eens over nagedacht? Het leven wordt goedkoper als je gelukkiger bent. Dat is een inzicht van goud. Ik realiseer me nu dat ik de afgelopen maanden zoveel geld heb verspild aan gemak en troost. Dure afhaalmaaltijden van Uber Eats omdat ik te moe was om te koken. Taxis omdat ik te laat opstond. Dure gadgets om mezelf op te vrolijken na een slechte vergadering. Het was allemaal symptoombestrijding. Als ik die woensdag vrij heb, kan ik naar de markt gaan. Ik kan verse groenten kopen. Ik kan koken. Dat is gezonder en goedkoper. Het is een positieve spiraal, in plaats van de neerwaartse spiraal waar ik in zat. Ik voel me bijna rebels. Sarah, een rebel tegen de consumptiemaatschappij. Wees die rebel. De wereld heeft meer rebellen nodig die durven te kiezen voor welzijn boven welvaart. En weet je, je bent niet alleen. Er is een hele beweging van mensen die kiezen voor minimalisme of downshiften. Ze ontdekken dat geluk zit in verbinding en ervaringen, niet in bezit. Kijk nog eens naar dat meisje op de foto die we vorige keer bespraken, het meisje met de kat en de paraplu. Zij is jouw rolmodel. Ze beschermt wat kwetsbaar is. Jij moet jouw eigen tijd en jouw eigen ziel beschermen. Net zoals zij die kat beschermt. Laat de regen van de economie maar vallen. Jij hebt je paraplu. En die paraplu is je nee. Mijn paraplu is mijn nee.
Nee tegen overwerk, nee tegen statusangst. Ik loop nu terug naar huis en ik voel me lichter dan in tijden. Ik kom langs een bloemenkraam op de hoek van de straat. Normaal loop ik door, altijd haast. Maar vandaag stop ik. Ik moet denken aan wat je zei over geven. Over dat geven gelukkiger maakt dan nemen. Ik denk aan mijn buurvrouw, mevrouw Jansen. Ze is oud en slecht ter been. Ze zit vaak alleen achter het raam te kijken naar de mensen die voorbij lopen. Ik heb haar nog nooit echt gesproken. Alleen gegroet. Ik ga een bos tulpen voor haar kopen. Niet om iets terug te krijgen, maar gewoon om te laten zien dat ze gezien wordt. Is dat raar? Zal ze denken dat ik gek ben? Het is helemaal niet raar. Lucas. Het is menselijk. En in een grote stad als Amsterdam is menselijkheid soms zeldzaam. Mevrouw Jansen zal misschien verrast zijn, maar ze zal het waarderen. Eenzaamheid onder ouderen is een groot probleem. Jouw kleine gebaar, een bosje bloemen van €5, kan haar hele week goed maken. En let op wat het met jou doet. Let op het gevoel in je borst als je die bloemen geeft. Dat is de echte beloning. Dat is de sociale valuta. Je bouwt aan een gemeenschap. Je bent niet meer een anonieme jup in een appartementencomplex. Je bent een buurman. Je wordt deel van het weefsel van de stad. Ik heb de bloemen gekocht. Gele tulpen, de kleur van de zon. Ik sta nu voor haar deur. Mijn hart klopt een beetje in mijn keel. Waarom ben ik zenuwachtiger voor dit dan voor mijn meeting met de directeur? Misschien omdat dit echt is. Dit is geen zakelijke transactie. Dit is kwetsbaar. Oké, ik ga aanbellen. Ze doet open. Ze kijkt verbaasd. Ik geef haar de bloemen. Ik zeg, voor u. Zomaar, omdat de zon schijnt. Sarah, je had haar gezicht moeten zien. Haar ogen begonnen te stralen. Ze nodigde me direct uit voor thee. Ik heb een half uur bij haar gezeten. Ze vertelde over haar overleden man, over haar vroegere werk als lerares. Het was het mooiste half uur van mijn maand. Wauw. Lucas, ik krijg er kippenvel van. Dit is waar het leven over gaat. Verbinding. Je hebt een brug geslagen. En wat kost het? Paar euro en een beetje tijd. Maar de waarde is onbetaalbaar. Je hebt nu een vriendin in de buurt. Iemand die op je let. Iemand die naar je zwaait. Je hebt van je huis een thuis gemaakt. Zie je het verschil? Met die Tesla was je alleen geweest in je stalen doos. Nu zat je op een bank met thee en een goed gesprek. Welke versie van Lucas is gelukkiger? De consument of de verbinder? De Lucas met de thee, zonder twijfel. Ik voelde me rustig, ik voelde me nuttig. Ze zei tegen me bij het weggaan: jongen, werk niet te hard. Het leven is zo voorbij. Dat kwam binnen. Uit de mond van iemand van 80 klinkt dat anders dan uit een zelfhulpboek. Ze heeft gelijk. Ik ga dat gesprek met mijn baas morgen heel anders in. Niet arrogant, maar overtuigd. Ik doe het voor mevrouw Jansen en voor mezelf. Mijn
Ik wil later ook verhalen hebben over het leven, niet alleen over spreadsheets en targets. Ik heb het gevoel dat ik vandaag pas echt ben aangekomen in Nederland. Niet als expat, maar als mens. Je bent aangekomen in de realiteit. En de realiteit is mooier dan de droom van rijkdom. Je hebt ontdekt dat rijkdom ook kan betekenen tijd hebben voor een kopje thee met de buurvrouw. Dat heet sociaal kapitaal. En dat is inflatiebestendig. Niemand kan dat van je afpakken. Ik ben ontzettend trots op je stap. Je hebt de cyclus van egoïsme doorbroken. In Nederland hebben we de tikkie-cultuur, waarin mensen elkaar voor elke euro een betaalverzoek sturen. Maar jij koos voor gulheid. Je gaf zonder iets terug te verwachten. En zoals je merkt, geven is een boemerang. Het komt altijd bij je terug in de vorm van geluk. Sociaal kapitaal, gulheid. Ik heb nu een nieuwe definitie van succes. Succes is niet het bedrag op mijn loonstrookje. Succes is de vrijheid om mijn eigen agenda te bepalen en de ruimte in mijn hoofd om aardig te zijn. Ik voel me zo bevrijd. Ik ga mijn oude fiets niet inruilen voor die elektrische. Ik ga hem morgen schoonmaken. Ik ga hem repareren. Er zit schoonheid in het zorgen voor de dingen die je al hebt, in plaats van ze weg te gooien en nieuwe te kopen. Dat is ook een vorm van respect. Respect voor de materialen, voor de aarde. Ik wil niet meer meedoen aan de wegwerpmaatschappij. Dat is een prachtige gedachte. Lucas, zorgen voor wat je hebt. Dat geldt voor je spullen, maar ook voor je relaties en voor jezelf. Als je stopt met jagen naar het nieuwe, kun je eindelijk genieten van het oude. Je kunt verdiepen, in plaats van verbreden. Het repareren van je fiets kan een meditatieve bezigheid zijn. Het geeft voldoening. Ik heb dit gemaakt. Dat voelt beter dan ik heb dit gekocht. Je wordt van consument weer producent. Producent van je eigen welzijn. En wat ga je doen met je vrije woensdagen? Ik heb besloten dat ik elke woensdag, mijn vrije dag, ga wijden aan iets creatiefs of iets sociaals. Geen Netflix, geen passief gehang op de bank. Ik ga mijn camera weer pakken. Ik ga de stad fotograferen. De ochtendmist op de grachten, de mensen op de markt. En ik ga koken voor vrienden. Vroeger bestelde ik eten omdat ik moe was. Nu ga ik naar de markt. Ik koop verse ingrediënten en ik maak een grote pan soep. Ik nodig mensen uit. Dat is veel goedkoper dan een restaurant, maar zoveel gezelliger. Ik wil mijn dagen vullen met leven, niet met leegte. Ik voel me alsof ik wakker ben geworden uit een lange, onrustige slaap. Welkom in de wereld van de wakkere mensen. Het is hier misschien minder glimmend dan in de wereld van de reclames, maar het is hier wel warmer. Je hebt een groot inzicht gekregen. Genoeg is genoeg. Dat is geen beperking, dat is een bevrijding. Zodra je weet dat je genoeg hebt, kan niemand je meer chanteren. Je baas niet, de marketingafdelingen niet, je eigen onzekerheid niet. Je bent autonoom en autonomie. Lucas is de hoogste vorm van geluk volgens de psychologie. Je hebt de regie teruggepakt. Autonomie, zelfbeschikking. Ja, dat is het woord.
Ik bepaal, niet het geld bepaalt. Ik ga vanavond een brief schrijven aan mijn ouders in het buitenland. Met de hand, niet een snelle app. Ik ga ze vertellen dat het goed met me gaat. Niet omdat ik rijk ben geworden, maar omdat ik gelukkig ben. Ik denk dat ze dat veel liever horen dan dat ik vertel over een promotie. Mijn moeder maakte zich altijd zorgen dat ik te hard werkte. Ze zal blij zijn als ze hoort dat ik ga minderen, dat ik ga leven. Dankzij jou, Sarah, en dankzij mevrouw Jansen, zie ik nu wat echt telt. Je moeder is een wijze vrouw. Ze weet dat geluk niet in een contract zit. Lucas, we zijn aan het einde gekomen van deze bijzondere reis vandaag. Je bent begonnen met euforie over geld. Je ging door een dal van leegte. Je hebt geworsteld met status en je bent geëindigd met een bos tulpen en een kop thee. Wat een transformatie. Ik hoop dat onze luisteraars hier inspiratie uithalen. Misschien zitten zij ook wel vast in die gouden handboeien. Misschien durven zij nu ook de sleutel om te draaien. Dat hoop ik ook. Tegen iedereen die luistert wil ik zeggen, wees niet bang. Wees niet bang om minder te willen. Minder is niet slechter. Minder is ruimte. Ruimte voor jou. Ruimte voor de mensen van wie je houdt. En ruimte voor de toevallige ontmoetingen die het leven kleur geven. Zoals een praatje met de buurvrouw. Ik ga nu naar huis. Ik ga mijn camera zoeken en ik ga de zonsondergang fotograferen. Gratis en voor niets. En morgen? Morgen ga ik naar mijn baas en ik ga glimlachen. Prachtig. Geniet van die zonsondergang en van je gesprek morgen. Onthoud, de beste dingen in het leven zijn geen dingen. Het zijn momenten, het zijn gevoelens. Het is de wind in je haren op de fiets. Het is de smaak van verse koffie. Het is de lach van een vriend. Koester dat. Dank je wel, Lucas, voor je openheid. En dank aan jullie, luisteraars, voor jullie tijd. Tijd die jullie aan ons hebben gegeven. Dat waarderen we enorm. Want tijd is leven. Dank jullie wel en tot de volgende keer. Blijf zoeken naar de stille waarheid en wees lief voor elkaar en vergeet niet te lummelen. Dag! Tot ziens en geniet van het genoeg. Doei!